maar vuurwagen houden vier een goed idee. Een dikke bulles van papier-maché. Vier hameren en sjoesteren, best 2 uur in de nacht. Het moet allemaal goed en verschillende verwacht. Vier houden in de bloemenschuurke van de kolenfrens. Maar wie je endelijk verig wordt, toen zag in insterhand. En nu wat zegt hij? Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven uit de schuur. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven door geen duur. In het hoekel van het duie en de nerven ram kapot. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. 2-maal afgezegd en op de kop. 4 handen aangetrokken en met 11 maan geduid. De waanhoor er vervuld en goed gegruid. Wat handvuur was gevregeld, al de duivel geprobeerd. Van al dat zorgen is zo'n vrouw de waan verschangeleerd. 4 handgersens op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu wel toch met de drank weer wat de op toch lukt aloen. Ja! Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven uit de schuur. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven door geen duur. In het hoekel van het duie en de nerven ram kapot. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. 2-maal afgezegd en op de kop. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweten. 4 bruiden van de eerste prijs, dan kunnen 4 vergeten. Lonnekuren! Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven uit de schuur. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. Dat kind van Roets van zijn leven door geen duur. In het hoekel van het duie en de nerven ram kapot. Daar komen van Roets van zijn leven met de boete. 2-maal afgezegd en op de kop. 2-maal afgezegd